Hallo. Leuk dat je kijkt naar weer een thuis bij de Hoge Veluwe. Vandaag wandel ik op het Otterlose Zand. De naam zegt het al, het is een voormalig stuifzand. En hier en daar vind je ook nog actief stuifzandgebied. Maar wat vooral opvalt, zijn natuurlijk de reusachtige vliegdennen. Die lijken soms wel op reuzenbonsaibomen. Verder vind je hier in dit gebied plekjes met prachtige kosmosjes. Maar ik ben naar iets anders op zoek. De lentevuurspin is misschien wel een van de meest opvallende spinnen van ons land. En wanneer je hem ziet, dan herken je hem direct. Het is een zwarte spin met een vuurrood achterlijf en zwarte stippen in het vierkant. Op sommige dagen zijn de mannetjes op zoek naar de vrouwtjes. En ze lijken haast te hebben. Maar wanneer ze zich veilig wanen in een grasprol, dan kun je ze beter bekijken. De achterpoten zijn gedeeltelijk rood behaard en alle poten hebben witte ringbandjes. Zo in beeld lijkt het een behoorlijke spin, maar het mannetje is amper een centimeter groot. In tegenstelling tot de kleurrijke mannetjes zijn de vrouwtjes diep zwart en iets groter dan het mannetje. Zien doe je ze maar weinig, want ze leven grotendeels onder de grond. De lentevuurspin is erg zeldzaam en komt vooral op de Veluwe voor. De meeste waarnemingen overigens worden in het park gedaan. Ik probeer voor jullie nog even dit prachtige spinnetje aan het lopen te krijgen. Wil je de lentevuurspin zelf gaan zien? Wandel dan deze maand eens de Moeflon wandelroute. Misschien kom je er een tegen. En heb je toevallig geen geluk? Dan hoop ik dat je van de fantastische landschappen genoten hebt. En in ons museum staat een sterk uitvergroot exemplaar. Dus dan kun je hem daar bekijken. Dag!